Dans cette vidéo, vous allez apprendre le pronom personnel COI ou le complément d'objet indirect, het COI. COI is eigenlijk het Frans voor het meewerkend voorwerp. In het Nederlands zoeken wij het meewerkend voorwerp door de vraag te stellen aan wie of voor wie. Bijvoorbeeld, ik geef een boeket bloemen aan mama. Aan wie of voor wie geef ik een boeket bloemen? Aan mijn mama. Dus aan mama gaat ook hier het meewerkend voorwerp zijn. Nu gaan we eens kijken hoe dat in het Frans zit. Je téléphonerai à maman. We stellen hier de vraag, je téléphonerai à qui ou pour qui. Dus ik zal telefoneren naar wie, voor wie, aan wie. Donc, à maman. À maman zal hier mijn COI zijn. Ik ga dit dus eigenlijk gaan vervangen door le pronom personnel COI. Donc, ça devient je lui téléphonerai. Dus à maman wordt lui. J'ai parlé aux hommes. J'ai parlé à qui ou pour qui. Donc, aux hommes. Tegen wie of tegen wat, tegen wie of aan wie heb ik gepraat? Aan de mannen. Donc, je leur ai parlé. Donc, aux hommes, pluriel, ça devient leur. Meervoud, leur. Je n'ai rien dit à Louise. Je n'ai rien dit à qui ou pour qui. Tegen wie of aan wie heb ik niets gezegd. Donc, à Louise. Et ça devient je ne lui ai rien dit. Dus, à lui devient oui. Donc, le COI. Donc, je téléphonerai à maman. Donc, pronom personnel COI remplace un COI. Ja, dus het voornaamwoord COI, dus het persoonlijk voornaamwoord COI, hier lui, vervangt dus eigenlijk het meewerkend voorwerp. Ja? Dus hier het meewerkend voorwerp wordt dus vervangen door le pronom personnel COI. COI is het meewerkend voorwerp. Comment trouver le COI? Donc, je téléphonerai à maman. Je téléphonerai à qui ou pour qui? Donc, tu poses la question. Je téléphonerai à qui? J'ai parlé à qui? Tegen wie of tegen aan wie heb ik gepraat? Dus daardoor, aan de hand van deze vraag vind je het antwoord en vind je het COI. En dan kan je het gaan vervangen. Het is altijd sujet plus verbe plus à ou pour qui. Sujet is het onderwerp. Donc, les pronoms personnels COI. Il me demande le chemin. Me wil zeggen aan mij. Je te donne un bisou aan jou. Ik geef aan jou een kus. Je lui téléphonerai. Ik bel hem of haar. Elle nous pose des questions. Zij stelt vragen aan ons. Ja, dus voor de nu-vorm. Il vous dit de faire le devoir. Hij zegt aan jullie om de taak te maken. Aan jullie, vous. Je leur raconte une histoire. Ik vertel aan hen een verhaaltje. Aan hen wordt leur in het Frans. Oui, donc me, te, lui, nous, vous et leur sont les pronoms personnels COI. Donc on utilise toujours, mais toujours le pronom personnel COI s'il s'agit de personnes. Ja? Alleen maar bij een persoon gaan we dit gebruiken. Ja? Het is altijd aan wie of voor wie. Ja, dat is altijd een persoon, maar ook altijd bij de werkwoorden parler, téléphoner ou rendre visite is een bezoekje brengen. Et maintenant, la place des pronoms personnels COD et COI. Donc pour le pronom personnel COD et COI, c'est toujours la même place. Ja, het is altijd dezelfde plaatsing in de zin voor COD en COI. Je la vois. Je lui téléphonerai. Il me demande le chemin. Je les ai donnés. Je leur ai dit la vérité. Ja? Ik zeg er maar één werkwoord in de zin. Telkens een vervoegd werkwoord. Ja? Als het gaat over een vervoegd werkwoord, zet ik het altijd devant le verbe conjugué. Ja? Hier zit ik eigenlijk met een passé composé, ja? Maar ik zet het eigenlijk voor het hulpwerkwoord. Ja? Avoir is hier het hulpwerkwoord, dat gewoon voor het vervoegde werkwoord. Als er één werkwoord is, telkens ervoor. Je veux lui dire la vérité, je vais l'acheter, tu dois le faire. Dans chaque phrase, on voit deux verbes. Ja? Het zijn hier telkens twee werkwoorden. Veut et dire. Vais et acheter. Doit faire. Hein? Devoir faire, aller acheter. Ja, hier gaan we het altijd als er twee werkwoorden zijn. Donc, il y a un
combien? Donc devant. Donc on a un verbe conjugué, un infinitif. On le met toujours devant l'infinitif. Zal dus altijd voor de infinitief staan. Dus voor mijn tweede werkwoord in de zin. Ja, dus voor de infinitief. La place des pronoms personnels COD et COI chez les impératifs. Donc si on parle des impératifs, als we het hebben over een bevelvorm. Donne-moi ton gsm, achète-lui un cadeau, prends-le. Ja, dus geef mij mijn gsm, koop hem een cadeau, neem ze. Oui, donc si on a un impératif, c'est toujours derrière l'impératif. Ja, het is altijd achter de imperatief, maar we zetten een koppelteken. Ja, dus koppelteken en het COD of het COI. Donc, la place des pronoms personnels, donc, si on a une négation assonante scanning hebben, is altijd sujet plus nom, plus pronom personnel, plus verbe conjugué. Die regel blijft hetzelfde. Dus je zet altijd meteen voor het werkwoord. Meteen ervoor, zoals, ja, dus je ne l'ai pas vu. Ja, dus meteen voor het vervoegde werkwoord of voor de infinitief. Et puis, la place des pronoms personnels COD et COI. Als we het hebben over werkwoorden met in de passé composé, dus in de verleden tijd, passé composé, hebben we altijd een hulpwerkwoord in de participatie. Ja, dus ik heb bloemen gegeven. Je les ai donnés, ik heb ze gegeven. Ja. C'est une fleur, mais c'est pluriel. Ja. Het gaat erover, dus une fleur, vrouwelijk en meervoud. Dat wil zeggen dat je les ai donnés. Ja, dat wil zeggen dat er bij mijn participatie, zijn mijn voltooid deelwoord eigenlijk es bij komt. Dus de e omdat het vrouwelijk is en het s'je omdat het meervoud is. Par exemple, j'ai vu Louise. Oui, je l'ai vu, ik zit hier met een COD. J'ai vu qui ou quoi, COD. Louise, donc je l'ai vu. Louise est une fille. Ja, Louise is een meisje. Dus bij mijn voltooid deelwoord komt er een e'tje bij. J'ai acheté, het accentje met op de tweede e. J'ai acheté les films. Je les ai achetés. Donc, j'ai acheté qui ou quoi. Ik heb films gekocht. Je les ai achetés. Un film, maar het is meervoud, mannelijk meervoud. Dus er komt een s'je bij. Dit is enkel bij de passé composé. Ja, dat je eigenlijk de participatie, donc l'accueil du participatie, dus dat je het voltooid deelwoord gaat aanpassen. Hierop komen we later nog even terug. Ja, dat wordt sowieso nog wel iets opgeflitst. Het is vooral belangrijk dat je de voorgaande dia's wel goed kent. Et puis la forme tonique. On va chez moi, vous venez avec moi, chez toi, chez vous. Dat heb je waarschijnlijk al vaker gehoord. Dat is eigenlijk iets speciaals. Het is meer specialer. We hebben eigenlijk verschillende vormen toniques. Donc moi, toi, lui ou elle, nous, vous, eux, elle. Ou par exemple la phrase voilà un cadeau pour elle. De vorm toniek, ja, die gaan we altijd gebruiken na een voorzetsel. Ja, chez is het voorzetsel, on va chez moi. Avec is ook een voorzetsel, avec moi, dus vorm tonique. Pour is ook een voorzetsel, donc pour elle. Donc, après une préposition, un voorzetsel, toujours la forme tonique. Voilà, c'est tout.